Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is een belangrijke beslissing in je leven. Welke studie kies je? Zo'n 650 potentiële studenten probeerden die keuze vandaag te maken tijdens een open dag van de HZ in Vlissingen en Middelburg. Sommigen zijn er al uit. Nou, ik kom voor mijn master River Delta Development. Ik wil graag meer leren over hoe de deltawerken werken en hoe dat het watermanagement allemaal eraan toe gaat. Ik ben hier nu voor technisch bedrijfskunde. Ik ben net in Vlissingen geweest voor verpleegkundigen. Ja, dat is best wel breed, maar het interesseert me allebei ook wel. Onder de bezoekers vandaag ook zo'n 100 internationale studenten. 2 keer zoveel als vorig jaar. Het kabinet wil eigenlijk een rem op deze groep, maar heeft beloofd voor regio's als Zeeland een uitzondering te maken. De HZ doet dit jaar extra zijn best om de studenten toch naar Zeeland te trekken. We zorgen ook dat we extra goed uitdragen wat we hier allemaal hebben. Dat het er gewoon allemaal is, al die internationale studies. Hoe je hier echt meteen met de praktijk in aanraking komt. Hoe heerlijk het wonen is in Zeeland. Nou ja, al het goede van studeren in Zeeland. How long did you have to travel to get here? Around 6-7 hours. It was tiring, but so far it's been very worth it. I met a lot of nice people and it's just been very enjoyable altogether. Of deze studenten uiteindelijk voor de HZ kiezen is nog even afwachten. Nederlandse studenten moeten zich voor 1 mei bij een studie inschrijven. Internationale studenten mogen iets langer twijfelen. Een historisch vliegtuig heeft vanochtend op een weiland in de buurt van Kerkwerve een noodlanding gemaakt. Het vliegtuig zou een herdenkingsvlucht maken boven een monument in Brouwershaven, maar de motor van het toestel haperde. De piloot kon het vliegtuig veilig aan de grond zetten en bleef ongedeerd. Ook het vliegtuig had geen schade. Oud-presentator van het NOS-journaal Harmen Siese is overleden. Siese werd in Noord-Gouwen geboren en woonde in zijn jeugd enkele jaren in Drijschor. Harmen Siese presenteerde in ruim 3 decennia in totaal ruim 17.000 journaals. Op 1 oktober 1997 presenteerde Harmen Siese de eerste televisieuitzending van Omroep Zeeland. Het is vandaag feest in Oost-Soeburg, waar de studio's van Omroep Zeeland staan. Harmen Siese is 84 jaar geworden. Dit zit er straks waarschijnlijk niet meer in. Politiek Den Haag zette deze week serieuze stappen richting een uiteindelijk landelijk vuurwerkverbod voor consumenten. Honderden reacties riep het op onze Facebookpagina. We pikten er 2 uit. Mensen zijn gewoon op dit gebied gewoon burgerlijk ongehoorzaam. Het is gewoon leuk om vuurwerk af te steken. En hoe groter de knallen, hoe leuker ze het vinden. Maar niet iedereen houdt van knallen met oud en nieuw. Ik vind het gewoon onprettig. En zeker als je beesten hebt, dan vind ik het toch eigenlijk best wel zielig. Want die vinden het helemaal niet leuk en ik zelf vind er ook niks van. Dus een algeheel vuurwerkverbod is volgens u geen oplossing. Wat zou wel een oplossing kunnen zijn volgens u? Nou, misschien moeten ze in iedere plaats een plaats aanwijzen waar je dan wel vuurwerk af mag steken. Een beetje met onder controle van de brandweer of zo. En ook Connie heeft een idee over hoe een verbod eruit zou moeten zien. Eigenlijk zou het Europawijd natuurlijk moeten wezen dat het gewoon overal verboden is. En dan misschien ergens in de stad een vuurwerkshow, dat ze dan toch ergens naartoe kunnen. Want dat zou natuurlijk wel wezen als ze het dan maar niet in deze wijk doen. Wemeldingen wordt de komende weken omgetoverd tot Oranjedorp. Elke 5 jaar vieren zij daar op grootse wijze Koningsdag met een praalwagen en een lichtjestoer. Maar de laatste keer dat alle straten oranje kleurden is alweer 10 jaar geleden, omdat de vorige editie wegens corona niet doorging. Dit is de eerste keer dat ik het echt meemaak, want in 2015 was ik nog een baby en toen was ik mijn moeder op een kar. Ik heb het meegemaakt toen ik echt 1 of 2 jaar oud was of zo. Maar nu kan ik het wel gewoon meemaken als als ik het gewoon merk. Eindelijk komt het grote Oranjefeest er dus weer. Toch was dat in de aanloop helemaal niet vanzelfsprekend. Ik moet heel veel aan mensen weer trekken. Van kom op, het is weer. En heel veel mensen die hier wonen, die kennen het niet. Want in die 10 jaar zijn er heel veel nieuwe mensen bij komen wonen. Maar ook een beetje de vaste garde. Vooral de ouderen zijn een paar van overleden. Dus die karttrekkers die mis je dan nu ook. Dus voor mij was het echt wel even weer hard eraan trekken.
Koningsdag is pas over 3 weken. Maar volgens dorpsbewoners is die tijd hard nodig om de versieringen af te maken. Nou, we hebben nog 3 zaterdagen en dan moet het klaar zijn. Dus het wordt nog 3 zaterdagen hard werken. Hoek in de gele shirts op bezoek in het Westland bij Schravenzande. Dit is de beginfase. Een paas van Kevin Hebbelink op topscorer Steve Schalkwijk. En daar is al vroeg in de wedstrijd de voorsprong voor de Zeeuws-Vlamingen. Hoek heeft een voorsprong van 2 punten op naaste belager Blauw-Geel 38. Dus er moet gewonnen worden van Schravenzande. Maar dit is de 1-1. Roy van Beek tikt hem langs keeper Finn Murren. En zo staat het in de eerste helft al snel weer gelijk. En dan moet Hoek lang wachten. Een vechtwedstrijd ontstaat. Hier wordt Steve Schalkwijk 10 minuten voor tijd diep gestuurd. Vindt hier met een slim balletje Kevin Hebbelink. En die schuift de bal onder de keeper van Schravenzande door. 3 hele belangrijke punten voor Hoek in de kampioensrace. Wat was het vandaag toch weer een heerlijke zonnige dag. Er waren slechts wat uitgewaaide contrails in de blauwe lucht te zien. Vanavond en vannacht blijft het helder en koelt het af naar 4 graden landinwaarts tot een graad of 7 langs de kust. De matige noordoostenwind die blijft ook vannacht staan. Morgen wordt het wederom zonnig, wel zitten we merkbaar in de koelere lucht met een maximumtemperatuur van rond de 12 graden. De matige oostenwind die zorgt ervoor dat het best fris kan aanvoelen, maar uit de wind in het zonnetje belooft het een prachtige zondag te worden. Dan de vooruitzichten. We zien weinig verandering in de weerkaarten. Zonovergoten dagen hebben we voor de boeg, met pas op woensdag ietsje meer bewolking. De temperatuur die kruipt komende week maar langzaam omhoog richting de 14 tot 15 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks Zeeland de Week, dus graag tot zometeen.